Sussen. Doei. Even met Captain Bob, hè. Gaat hij heen? Waar gaat hij heen? Ja. Voorzitter, goed op je benen staan, hè? Is je vrij? We staan al een tijdje, hè? Maar zit hij onder de boot? Dan moet ik hem in zijn vrij zetten, hè Michel? Ga nu in zijn vrij. Heb je veel lijn of niet? Ja, rustig aan. Dat was de eerste keer, komt hij weer aan. Waarheen dan? Nou, nee. Waar is die, Michel? Ja, hij is bijna moe. Ja, je hebt nog een heel stuk hoor, dat die paal daar. Probeer het maar. Ja? We staan nu ruim. Ja, alle ogen dingen zijn. Nou, voorzichtig voor de lijn ook. Ik ben lekker mee, maar ja. Daar zie ik ook alcohol daar. Maar in de diepte nog. Ja? Hengel goed? Ja, is goed. Als je maar weer pakt op tijd.
Gekkie, gekkie. Hey. Are you happy, mate? Okay.